En ze zijn gevonden! Waar zaten jullie? We hebben een filmpje. Gaan we naar kijken. Fokkers van het jaar. Ja. En ik weet het net op live is op net, maar ik heb echt nooit eerst. Dat we dat vleesje, ik ga helemaal in... Ik heb het nou hier naartoe. Oh, nee. Ik heb in de zakjes gewoon. Oh, ik ken al... Kunnen eigen ogen niet geloven hier, want ze zeggen hier naast mij dat ze echt super mooi. We hebben ook al wat familie erbij. Zinkfokkerij Artswickelte. Een goedgekeurde hengst, Paco van het Lansing, heet inmiddels Penne 545. Dit natuurlijk een belangrijke dart in het zakje voor deze fantastische titel. Ook een fraaie merrie zich overtuigend zien in de keuringsbaan. Daar ziet u het staan. Riene Storman, Carla Nijdam, Fokstal van Lansing, de fokkers van het jaar. Kom maar even naar voren. Voorzitter komt eraan. Ingenieur namens de sponsor. Ja, ook een fraaie merries die zich overtuigend zien in de keuringsbaan. We hebben Kroonjuweel Wiep van het Lansing en haar moeder ook Kroonjuweel Lopke van het Lansing zorgen voor sterke foklijnen. Naast de stermerries in binnen- en buitenland en de goedgekeurde hengst hadden de Van Lansing fokkerij ook punten bij de aanlegtesten met AA en de AAA predicaat. Met dank aan de fijne samenwerking die Carla en Rinus hebben met Amazone SP Hogeveen, zien we dat de Van Lansing paarden ook vaker bij aanlegtesten en in de dressuurring. Zo ontmoeten fokkerij en sport elkaar bij deze fokker van het jaar 2024. En ik moet ze ophalen. Kom even naar voren, zou ik zeggen. De hele familie is mee. En anders komen we bij jullie in Zwickelte. Prestigieuze titel, dames en heren. Uitgereikt door Frank Fokkens, voorzitter KFPS. En Milieu namens de sponsor. Ja, daar hadden ze totaal niet op gerekend. Volgens mij waren ze al onderweg naar huis. Waar zaten jullie? Waar zaten jullie? In de stand van Van Manen. Ja, daar hebben ze gewonnen, mensen. Mooi. Toch promotie maken in de stand van Van Manen voor een hengst die zo even op kop geplaatst werd. Penne 545. Nog één keer met z'n allen, dames en heren. De fokkers van het jaar. Riene Storman, Carla Nijdam. En de familie daarbij. En zo komt alles bij elkaar. Waar ook volledig verrast hun familie hier te zien. Dit zijn de plaatjes die er weer toe doen. Dit zijn de onvergetelijke momenten voor fokkers. Mooi.